Geländer viert weer vasteloven, zetten ze weer aan de kant. Heb er een enkel over in? Ja, ben je nog? Ja, de generaal. Is goed. Henk? Is goed. Uit de weg bestaat 44. Henk? En zo dan zo, hè? Ik Vol. Dit is de pad niet zo. School voor de bloedrug. Oh! En dat is de vond. Ik heb het in de gaten. Hij komt nog in.